Van de middag binnen eerst nog altijd een aantal buien actief. Winterse buien, maar kans op hagel, maar kans op witte sneeuw. Soms ik nog windstitten, maar de tongerkans liep het eruit. En staat er gewoon wind en winters in het terrein. Prachtige opklarings, prachtige wolkenpartijen en het wordt gewoon droeg, letter van de middag. En de temperatuur die laat je uit om bij de 6 graden heen. De west- en noordwestenwind, die wordt wat minder sterk. Vrij krachtig of krachtig in het kust- en maatgebied. Uit west en noordwest en meer de provincie een matige wind. Joen is het nog droeg, maar letter joen of pas vannacht vanuit het westen mooi rein. En dan ruint het stevig. En de temperaturen vannacht zijn 2 of 3 graden. En verder komt er weer een sterke wind te staan. In het kust- en maatgebied krachtig rond hut. En verder op de provincie een vrij krachtige wind krijgt jou rond 5. Ja, het wordt weer roeg. Morgen een roege dag, maar rein.